Hier hebben we nu over 10 hectare bedrijfsterrein over klein meidje. Uit een bedrijf komt van met de ANO, de gemeenten en de provincie hebben we van jongens, we moeten de regio, stad Dokkum, maar we sterk meidje. Dus ja, daar moeten er ondernemers bij. Dat binnen de plan voor fase 12 van industrieterrein Betterwerd tussen Dokkum en Boaert. Het eerste pad van het terrein is volbouwd en daarom moest er begonnen worden met deel 2. Dat wie hut nodig, want de eerste 10 belangstellenden voor een plakje die binnen er al. Genoeg ruimte dus voor een soort werkplakken. Nou ja, dat is 10 hectare en dat kan verdelen in zoveel bedrijven. Maar in ieder geval wat wij willen, budgetten willen en bewerkstelligen willen, is er ongeveer 2400 werkplekken in Dokkum op deze industrieterrein, Betterwerd, en wij willen het naar 4000 opschalen. Van 30 mei aan is ondernemer Volkersma uit Ginnem dwaande met de uitbreidingswerkzaamheden. Nevens Koonstra een hele put uit je sjoggen naar de stroomnetproblematiek. Ik ben ook bezig om dat in ieder geval zat inzichtelijk te brengen met Liander, wat de Joerdijske, wat ze nou broeken als de bedrijven op het Betterwerd. En we zien van wat kunnen we helpen naar het nieuwe uitbreidingsplan van Betterwerd hier op dit plan. En aan de andere kant krijg je 80 amperes. Dat brengt nog mogelijkheden binnen het netwerk. Dus ja, we moeten alle zeilen bijzetten. Het is een hele puzzel. Het is ook net niet tot reis van mijn kleren. Maar als je dat gaan, ja, dan gaan we voor heel Nederland alles willen oplossen kunnen. Maar wij doen het best met de ondernemers, met de gemeente, met Liander.